Meer dan 400 leerlingen kunnen nu gebruik maken van nette sanitatiemogelijkheden. Vandaag zijn op Mulo Latour 2 vernieuwde jongens- en meisjestoiletten en een vernieuwde kleedkamer in gebruik genomen. Schoolhoofd Shakita Moutour geeft aan dat de onhygiënische situatie heerste bij de toiletten. De toiletten, onze kleedkamer, het was niet mooi. Het zag er niet mooi uit. We hadden lekkende kranen, wastafels, wasbakken die lekten. We hadden ook kapotte spoelbakken die niet werkten. Onze toiletten, vooral de meisjestoiletten, waren vaker onder water. De jongenstoiletten hadden we ook te kampen met kapotte pisbakken, piskranen, kapotte piskranen. En de leerlingen, vooral de meisjes, moesten zich vaker verkleden in het meisjestoilet. En doordat het meisjestoilet dan vaker onder water liep, door de lekkende kranen, cisterns ook, dan was het een hele onhygiënische situatie. De renovatie is mogelijk gemaakt door een donatie van Staatsolie Foundation en uitgevoerd door aannemingsbedrijf Global Concept. Projectcoördinator van de Staatsolie Foundation, Latoya Baar, heeft de scholieren verzocht om zuinig om te gaan met de sanitatie. Bij deze feliciteer ik jullie van harte. En ik hoop dat net als wat onze schoolhoofd mevrouw Moutour zei. En meneer Derk, ga AUB goed om met de toiletten en de kleedruimte. Deze school heeft meer dan 400 leerlingen en bij deze feliciteer ik jullie van harte met de geleverde faciliteiten. Voor de aannemer was het een uitdaging om toiletten binnen het aangegeven tijdstip op te leveren. Het is desalniettemin gelukt om de toiletten te renoveren voordat de school begon, door lange uren te draaien.